Dan ben je in de studio ons coach Reenske Braaksma en André Beeksma. Want Brassband Udi en toneelvereniging De Boente Vlinders uit Jesternijtserk vieren 11 april en mei 14 april het muzikale theaterstuk De Koning van de Brassband op. Het stuk over macht, onmacht, leefde en verdriet met muziek uit The Lion King en onder leiding van André Beeksma dus, de regisseur, en Marco Middelberg. Nou, welkom in de studio. Goedemiddag. Dankjewel. Ja, hoe ben je weer te komen om dit stuk op te vieren als twee partijen als het ware? Ja, nou eigenlijk ben we wat mooi het idee kwam. Het leek dus heel mooi om een gearworking aan te gaan. Je bent een liedwarp en dan moet je de krachten van elkaar eigenlijk finen en versterken. En toen leek het dus eigenlijk wel heel mooi om een gearworking aan te gaan tussen de Brassband en tussen de toneelvereniging. En toen moesten we nog wat mensen hebben die zich daar echt iets te wonen. Nou ja, en André die moest zich er echt wel mooi bezig houden en die had het stuk uiteindelijk schreeuwen. Ja, en hoe bist u zo daar op kamer? Wat win die inspiratiebron als het ware? Nou, de grootste inspiratiebron bij de Lion King. We gingen praten dat we zo'n de muziek gebruiken vanuit de Lion King. En waar ik voor te praten en dat vind ik logisch mooi de muziek die erbij zit, dat we echt het verhaal voor het grootste gedeelte volgen zo'n. Dat heb ik gedaan. We beginnen daar wel wat van gewoon, maar van de Lion King gaat ik om macht. En die thema's die moesten echt naar voren komen ja, letten? die wonen naar voren komen letten. Maar we hadden ook wel wat boodschapjes in stutsen van deze tijd. Want we zijn van het had iets met deze tijd te maken. En eigenlijk op het eind van de rit kunnen we stellen van, dat we maar het ophouden maar er maar meestal voor te sturen. En je bent nou echt nog druk dwaande, leeuw ik mij de laatste tarrieringen van je weekend. Ja, klopt. Op het stuit wordt er druk repeteerd. We hebben voor de morgen de hele boel stien op te bouwen. Dus mijn mannen machten de sleept en podiums bouwt en tribunes bouwt. Dus ja, dat gaat goed. Maar het komt clear of? Jawel, dat komt goed. Het komt altijd clear. Mooi zo. En als mensen nou denken van, ik wil hierheen, waar is er dan tickets krijgen? Nou, er zijn alleen nog voor de Toorn zitten Janne nog kaarten beschikbaar. We zijn vreed Sneun en Snijn al uitverkocht. Maar via uw Facebook binnen kaarten te verkrijgen. Dat is dus de Facebook van Af de Boente Vlinders of van Brassband Udi. Maar ook via de website van ticketkantoor.nl/events/UDI. En dan komt direct en dan kan direct nog kaarten gekocht worden. En hoe laat begint het Toornsdioenen? Dat is misschien ook wel handig om even te weten. Wij beginnen om 8 uur en om 11:08 gaat het doorjeppen. En wat verwacht je hem? Denk je hem dat de meesten enthousiast reageren zullen op het hele stuk? Nou, ik zou wel zeggen, het kinderhuis net hoor. Laten we zeggen, de mensen die dat nog mooi doen, daar ben ik al 44 mensen trouwens die het mooi doen. En dat is van Salies Dwarpke best wel een grote volk. Die mensen zijn hartstikke enthousiast. Het had even door, want we zijn in de eerste instantie hebben we vooral repeteerd met aan de ene kant de muziek apart en de toneelspel apart. Dat hebben we de laatste weekend hebben we dat bij elkaar gebracht. Toen had iedereen in de gaten gekregen waar we eigenlijk mee bezig zijn. En eigenlijk denk ik dat iedereen in de gaten had dat ze best maar iets heel aardigs en heel moois bezig zijn. Ja, dat jet wel goed. En ik denk dat het enthousiasme dat je nou al uitstralen, dat ook naar voren komen zal. En nou, ik wil je hem heel erg danken voor je taljochting. En een heel goed succes met de laatste ding die je hem nog regel je matte. En ik ben heel benieuwd wat de meesten ervan vinden. Ja, Dankjewel. Dankjewel.